Er is een soort belibjen op een Koningsdij. Hier op de vrijmerking Ljout wordt er volop handelen. Maar hokker transactie je nou plak vindt? Oh, nee, dit! Elsier is het echt het werkje om een zo goed mogelijk plakje te krijgen. We zien dat de afgelopen week al diverse locaties al zijn afgezet. Zowel met tape als met krijt. Nou, tape heeft doorgaans men wel verwijderd. Maar het krijt dat is natuurlijk aanwezig. We zagen de afgelopen dagen dat gisteren men al vroeg aanwezig was om een plekje in te nemen. En ook vannacht. Vannacht barst het ook echt los. Rond een uur of 3, 4. Er waren de eerste, kwamen al aanrijden en die gaan een plekje intreden. En je docht het ek eerder voor, want er is een soort volk op stritten. Al of net in de kleur van de dij. In Kolm wordt bij de Oudbade trakteerd en muziceerd. Feestelijke dag. En vanzelfs warme woorden van de koning. 50 jaar. Het is een mijlpaal en het is ook fijn dat je 50 wordt. De jaren des onderscheids beginnen. Maar ik heb juist het interview van de koning. Ik denk, goh, hij is wel groeid. En hij steert daar wel. En mijn wens is dat hij zich goed verder ontwikkelen kan. En dat er inderdaad de landsvader wordt nog meer dan er is. Want juist het er dat er dat is.